Dankjewel, Joep Kapel. Dat was een schoon stukje muziek om hier dat vuurtje op te stoken. Leef duvels, leef duvelinnen en leef aangewijde gasten van Belven, Tegelen, Blierik, Venlo, Kaarkerken en nog veel meer weg heb ik er gezien. Gij ziet hier van harte welkom in de hel, want nou gaat het, wie een kameraad van mij altijd zei, richtig los, nou gaat het gebeuren, het gedonder en geflikker heen, dat gaat de Lucifer aankondigen. Maar die komt er natuurlijk pas uit als de duvels heen staan. Dus ik wil graag vragen aan de ceremoniemeester van de Keerteleers om u naar voren te brengen, het bestuur van Vastelovensvereniging de Keerteleers. En dat samen met ons gasten van de STV en van het gemeentebestuur. Joep Kapel zal nu inzetten het lieflied van vanavond, de Duvelsbal. Dus ik zou zeggen, kapelmeester, zet maar in. Door komen ze hier, vooraan de nederlaag waren hier, Chatelier, wethouder van de gemeente Venlo, samen met onze bescherm hier. Voor het Venlo's gezelschap, de drinkers met Urenaar in de midden, gevolgd door ons vrienden van de STV. Voor op Vastelovens gezelschap, de Oeles met Europrins, Ruben de Eerste en de adjudante, Florian en Thomas. Gevolgd door de Beerpiep met Europrins Emilio Erik, de eerste en zijn adjudante John en René. Oké, welkom hier op Zeil. En dan komt het boerenbroedspaar van de Hei, Patrick en Daniel Simons, met hun getuigen Tom en Angelique Stevens. Oké, welkom hier in de hel. En daar zien ze dan de duvels van Stijl, die hel wel op weten te stoken, zodat we nog bijna 24 uur weer een Lucifer krijgen. En achteraan in die rij loopt natuurlijk onze opperduvel. En die gaat dadelijk de niet hier zo heen uit die helle poort holen. Dankjewel Joep Kapel. En het woord is nu aan onze opperduvel, Ruud Leurs. Dankjewel. Leef duvels en duvelinnen. Leef Vastelovens vierders. Uit Tegelen, op Hei en wie uit Stijl. We hebben een hele tijd en maar liefst 21 uur geen heerser gehad. En dat betekent wat voor ons. Want wij zijn een vereniging die de Lucifer keihard nodig hebben. We hebben iemand gevonden en die gaan we zo meteen uit die hele poort horen. Maar voordat we dat gaan doen, wil ik natuurlijk eerst ook welkom heten als vrienden van het STV. En wel te beginnen met Vastelovens gezelschap de Oeles, hun voorzitter Cor Jansen, hun vorst Roy Pieters, natuurlijk de Noergeit, Ruben de Eerste, samen met zijn adjudanten Florian en Thomas. Ook zijn die aangesloten en samen op het buurtje, zo wie dat jaren doen, als vrienden van Vastelovens gezelschap, de Beerpiep, met hun voorzitter Leon van Deur. En hun vorst Stevie Hazen. De Noergeit Erik de Eerste. Samen met zijn twee adjudanten John en René. En natuurlijk als vrienden van op Hei, ze staan hier ook op de buurt. Natuurlijk met hun boerenvader, de heer Tado Peuden. Samen met hun voorzitter, de heer Ron Nies. De broedegom, natuurlijk, Patrick. Zijn broertje, Danielle. En hun getuige
Tom en Angelique. Hier vooraan zevende mastoon met zijn schoenen naar de kap. Hij is ook present als vrienden van de Driekes met de voorzitter, meneer Rob Jacobs. En hun groot Venloese, maar ook Tegelsenaar, de heer Justin. Uiteraard hebben we ook een vertegenwoordiger van de gemeente Venlo-Midhoes, een echte Stijlers hier, de heer Frans Chatelier. Leef duvels en duvelinnen. Hier op stijl zoeken we een jong met verduvels bloed. En die hebben we gevangen. Ik wil vragen aan de twee helle poortwachters om de poort te gaan openen. Wie hebben en gaan we presenteren onze Lucifer 2020. Een jong, een heer, die weet wat vastenavond is. Die elk bunke in heel tegelen, hij of waar dan ook, al dukker heeft mogen staan. Het is een jong die in zijn vrije tijd, als ze de heet, bezig is met vuur, toetsenborden en schermen. Het is een jong die al jaren erin zit om bij ons de heerser te weren, de Lucifer. Hij is de klaarvuur. Zie je er ook klaarvuur? Deze jong, die heeft weinig vrije tijd. Hij is een verrekkers, verduvels, gooien dekseleer. Hij is heel betrokken bij deze vereniging, maar in een warme band met al meer dan 4 vastenavondsverenigingen. We moeten weer enorm groot op zien dat hij dit jaar bij ons voor moet gaan. Hier komt meneer Vos Lucifer 2020, de heer Bram Schouwenberg. Lucifer, de heer Bram Schouwenberg. Hij zal ons dit jaar voorop gaan de komende 3 vastenavondsdagen. Want bij ons is het een traditie om pas op de eerste dag van de vastenavond onze heerser uit die helden laten komen. En dit jaar is dat niemand meer, niemand minder dan deze jongen hier, Bram Schouwenberg. Uiteraard, deze middag hebben we hier aan toe geleefd en een hidden truc. Maar dat hebben we niet alleen samen gedaan met Bram, maar natuurlijk ook met zijn meetje Mariska.
En ik wil onze ceremoniemeester vragen om nu Mariska te gaan zoeken. Doet die best en vraag of het hij samen een buntknop wil komen naar Gine Vos Lucifer. Hier staan ze met z'n tweetjes, onze Vos Lucifer, samen met zijn meisje Mariska. En ik wil nu vragen, het eerste wat ik moest doen is natuurlijk, en die meisje namens onze vereniging, een heel mooi busje bloemen aan te reiken. Want vastenavond vieren als Lucifer, duizen weliswaar altijd alleen, maar natuurlijk dat je dat samen met de tweeën. Ik hoop dat ze een beetje al aangekomen was. Hij is ontzettend goed gesprongen. Ik geef nu de busje bloemen en moest ik het aanbieden aan Mariska. Chic gedaan. Kom een beetje naar voren toe samen. Kijk eens even goed. Hij staat er al kwam bij. Hij heeft al de Lucifers mantel om. En natuurlijk de heurentjes op de kop. Maar verder. Weet je natuurlijk allemaal, zeker de mensen die gisteravond hier zijn geweest. Deze jong, deze Lucifer is nog lang niet compleet. Daar gaan we nu voor zorgen. Want vanaf dat moment, dan kan zich pas heren over dat verduvelse riek. Dus we gaan nu beginnen. Als eerste hebben we twee belangrijke onderscheidingen. En de eerste is natuurlijk de bestuursonderscheiding. Wat betekent de sticht dit jaar onderdeelbus van het bestuur van Vastenavondvereniging De Keerdeleers. En als tweede de zeer belangrijke onderscheiding ontvangen van ons dienstgebel de golden keerplaketten die afgehuurd zijn, de sticht samen met de kapel de vastenavondfeest beleven. Zeer belangrijk, hier komt meneer, onze scepter van onze Lucifer. Op dit moment, als ik deze is ontvangen nu, uit de vereniging, zorgt er heel goed voor de komende vastenavond. En zeker ook de vastenavond die er nog gaat komen, tot Walpurgisnacht. Hier gaat de heer, de scepter van Vastenavondvereniging De Keerdeleers. Lief duvels en duvelinnen, ik wil vragen voor een moment van stilte. Want op dit moment gaan we de proclamatie heen voorlezen. Dankjewel, een moment van aandacht. Wij, Vos Lucifer 2020, 37 jaar jonge aanvoerder van de Steiler Duvels. Opgegroeid op de Rozenstraat en na een kort uitstapje naar Venlo weer gewoon echtig onder de rook van de Aaien Sint-Rokkeskerk. Voor duvels gelukkig samen met zijn Mariska, een echt heiers boerinneke. En grootste vader van zijn duvels oogappelke Jemke. Hoes haaiende op Sint-Rokkesstraat 5x11 min 5. De kost verdienend met helse automatiseringsprojecten. Als Customer Success Manager bij Zeroplex in Venlo.
ooit vastenavond en is op meerdere plaatsen verduveld actief. Met van alles wat met de vastenavond te maken heeft. Satanisch dekseleer bij Joekskapel Sokkerpijk. En verder alt, oftewel uit naar 2008 bij ons vrienden van Goed Vastenavondgezelschap de Drekens. Alles verduvelschoot aan elkaar protende presentator. Bij onder andere het Oedesbal, het Oedesprinsenbal, het Veurproeversbal van de Weerpiep, Scouting Tigelo en de zwoorgeheime underground party van Milato Misato. Het lid van de roemruchte naar bovenal voor Duvels Kwooijongensclub de Gangmakers. En zoon van de beste Vos Lucifer ooit in 1991. Maar nou volledig verdiend in senior uitgeroepen tot Vos Lucifer 2020 verklaarde EIB dat wij vastenavond kon vieren. Van het geloventerrein Bies in de Maashoek en van de Naap Bies op het Kanoer. Onder het motto 3 dagen offline met dekselen en presenteren. Maar nu zal ik als Vos Lucifer regeren. Om een teken op stel, zondag 23 februari, Vos Lucifer 2020, Bram Schallenberg. Lief vastenavondsvierders, we gaan zo meteen met onze nieuwe Vos Lucifer een feestje vieren. Ik wil vragen aan de kapel een paar nummertjes Remy Demi te maken, zodat hij kan laten zien dat hij de nieuwe heerser, de nieuwe Lucifer gaat leren. Maar voordat het zoiets is, heb ik nog één belangrijke taak. En dat is de eerste die zichzelf moet doen, is namelijk de eerste hoesorde van onze vereniging aan te bieden. En dat moest we doen, want de was nu volledig in functie. Dat geestig doen en niemand meer en niemand minder als die eigen Mariska.
Dankjewel, Joekskapel en de Geerteleers. Dit was een spectaculaire uitkomst van onze Vos Lucifer, Bram Schouwenmeer, die samen met zijn kleine Trabant in Burger is klaarsting voor een fotoshoot. We gaan nu live over naar onze Venlose Jongs DJ's, oftewel Loek en Frank. Dus ik zou zeggen, geef hem van katoen. Als ik er ben, wordt hij al gezongen. De oude muziek klinkt morgen nog riek en ik zing mee.